donders nog aan toe. Hallo, hier zijn we weer met donders nog aan toe. Ik ben Jaak, een van de vieflingen, maar dat heb ik al een keer verteld. Ja. Goed, we hebben Danton, we hebben Bob, we hebben Koos en we hebben Jean-Pierre. En Koos heb je helemaal nog niet gezien. Hè. Nou, Koos, dat is de amateurfilmer bij ons. En dan moet je eens even kijken, want Koos zegt, ik ben ergens bezig, maar waal heel voorzichtig komen zitten, want het is een heel belangrijk onderwerp. En daarom gaan we nu even kijken naar Koos op... Ergens in de bossen in Leudal of zo. Ik weet het nog niet precies. Kijk maar met. Stil, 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 stil. Je zit hier ergens in de buurt, hè? Je zit hier ergens in de buurt, Wolf. Ik heb me verdekt opgesteld. En als het duidelijk komt, dan heb ik er meteen op staan. Met de camera, de wolf. Want de wolf is namelijk vanuit Rusland. Helemaal tip, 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 tip. Naar Duitsland. Tip, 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 tip. Naar Nederland. Tip, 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 tip. Ludalse bossen. Tip, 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 tip. Naar Bels. Tip, tip, tip. En dadelijk komt hij aan de zee. En hij wil te overzwemmen naar Engeland. Maar dat gaat niet, hè. Dat gaat niet, de wolf kan niet zwemmen, hè. Dan komt je terug, hè. Tip, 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 tip. En dan komt je ook weer door het Leudalbos. En dan heb ik hem dadelijk op te filmen. Ik als enigste heb hem dan op te filmen. Ik ben namelijk Koos. Koos. Koos van de Vieflingen. Amateurfilmer, hè. Stel eens. Stel eens. Stel eens. Ik geloof tegen een muur. Jongen, ik kan er wat dagen en nacht blijven zitten door voordat hij de wolf gezien heeft, hè. Dit Koos van ons amateurfilmer. Maakt wel leuke filmpjes, maar ja, dan moet we wel afwachten of dat de wolf erop komt, hè. Dat is misschien voor een andere keer in donders nog toe bij Regio Leudal TV, hè. Wat nou betreft zeg ik u, houd je en tot een volgende keer.